is een camping zoals ze niet altijd druk is. Bankhuis. Goeie. Bent u toevallig van hier? Nee, Of ziet geen kampeerder? ich habe keine Ahnung. Ach, Sie sind Deutsch. Ja, Ja, haben Sie gut geschlafen? super geschafft. Ja? Wissen Sie zufällig, wo der Eigentümer sich jetzt befindet? Das weiß ich nicht, aber hier die Kneipe, die ist auf. Okay. Dankeschön. Bitte. De Duitse mevrouw vertelt ons dat de kroeg op is. Of dat wel zin. Ja, nou ja. De verlaten vrijdagmiddagborrel. Op Zolterdag. De verlaten vrijdagmiddagborrel op Zolterdag. Oké. Ja, het is om... Even... Goedemiddag. Goedemiddag. Bent u toevallig van de camping? Ja. Ja, toevallig wel, ja. Mogen we even langskomen? Ligt eraan, want ik heb uw shirt niet aan. Och, het nieuws reist snel. Ik heb een shirtje gekregen van de camping op de Onderweegdag. En dat paste niet. Ik heb inmiddels een versie gekregen wat wel past. Ik heb het al gezien. En toen heb ik me voorgenomen om hier toch eens een keer te komen kijken. Want ik heb verhalen gehuurd. Over vooral ook wie het er binnen uitziet. Dat ik dacht van ja, daar moeten we een keer met onderweg langs gaan. Ik zal eerst eens even netjes een eindje geven. Hi. Ik ben Polle. Bas. Ik ben Carlijn. Carlijn. Polle? Ja. Oké. Hi. Mark, ik ben een slechts gast, hè. Het is meubilair. Meubilair. In 3 uur ben ik. Oké. Maar je ziet dus de uitbater van, baters van de camping. Vandaar, ja. Ja, laten we de naam niet te druk nemen, want anders krijgen we er problemen mee. In verband met reclame. Maar, is dit de enigste camping in Siebengebald? Een motorcamping Ja, wel. motorcamping. Motorcamping. Ja. Er zitten nog wel wat bed en breakfast en zo, maar dat is allemaal niet zoals hier. Oké. En wie lang doet je dit al? Wij doen het nou 3 seizoenen. En eerst deed mijn ouders dat en wij hebben het daarvan overgenomen, zeg maar. Dus, Het is nou 31 jaar is dit het al. ja. Jij bent dus eigenlijk opgegroeid op de motorcamping? Ja. Polle. Ja. Ja, opgegroeid. Hij is wel een beetje Zeg maar. Hij is een beetje klein gebleven. Ja. Ja, Nou, dat weer. Zit allemaal op de Alsjeblieft zitten, dan zien ze dat niet. Nee, inderdaad, ja. Dus, maar, mogen we binnenkijken? Ja, zeker. Ja? Ik heb de naam Polle trouwens pas 1 keer eerder gehuurd in mijn leven. Dat was de Polle Eduard Band. Ja, kan ik ook. Ja, kijk. Ja. Ja, doen we dadelijk. En wie Dat is ook, zien die volgende- elders bij die volgende naam week gekomen dan? Maar ook volgende Ja, week. dat mag je ook eens weten, maar weet het, Ja. ja, als mam vond het gewoon een hele mooie naam. En als het goed is het een Friese naam. Dus, Polle. ja. Oké. Iedereen denkt altijd Belgisch, alleen Polleke. Maar Ja, dit is- Polleke. dit is een Friese naam. Oké. Heeft ook niks met allergieën te maken, Polle? Nee, dat niet, dat is Oh. met een naam erbij. Oké. Weer wat geleerd. Wat zeg je? Och jongens! Dat moet ik al even. Niet vast, ik heb hem aan de boven. Maar ja, Hier? Maar nou snap ik ook pas echt waarom dit een echte bikercamping is. en hoe bedoel je dan qua stijl? Wat er, Ja, motors. Een hamster. Een beetje de western look. Oh, ja. Nog meer motors. Ja. En eigenlijk ben je nou ook een weekend te vroeg. Nou is het heel rustig. Volgende week hebben wij sluitingsweekend. En dan hebben we s'avonds live muziek erbij. En dan staat echt ook het hele veld staat vol met tentjes, ja, een hele motors, café ook vol. En, ja. alle mensen. En nou is het gewoon heel rustig. Dat is op zich ook niet erg. Stilte voor de storm. Zoiets. Zoiets, ja. Ja, want volgende week is ook echt het laatste weekend dat wij nog open zijn. Dan is het echt, het is van april tot eind september. En dan gaan wij dicht. En dan hebben we besloten feestjes. We zetten nog een paar Bruiloft, keer een ja. live muziek neer. Want
in oktober doen we bijvoorbeeld ook voor het eerste keer een Hollandse avond met Appie Heijn. Dus dan, ja, Ja, dat doen we meer voor het dorp ook. Ja. Ja, die zijn helemaal van de Hollandse hits. Die bestaat, Dus Appie Heijn. ja. Die bestaat. Ja, echt waar. Briljant, Ja. geweldige naam. Ja, ja, ja. Ja, Hey, en maar hier dit- treden dan de band 's avonds op. Ja. En dan hebben we een eigen PA-installatie, daar hebben we ook eigen mannen voor. Dus er zit verder ook niemand anders aan het licht en het geluid, zeg maar. Dat doen we echt zelf. Ja. En dan staan dan de bandjes. Maar eigen geluid, eigen licht, betekent dat je dan ook artiesten wat goedkoper binnen kunt halen? Ja, want normaal gesproken als jij Ja. echt optredens doet en je moet het licht en het geluid erbij doen, zeg maar, dan Ja, betaal je een heel inhuren grote en kostenpost dan, voor. ja. En nou hoeven we alleen de bands in te huren en wij huren dan die 2 jongens in. Ja. Goh, Ja. En dan is het ongelooflijk. En dan volgend weekend dan is het hier afgeladen vol? We hebben best wel wat blokhutjes. En dan staat alles op de camping staat vol. Dus dan slapen ze allemaal in de hutjes of in de tentjes of een camper of net wat. En dan is het hier vrijdag is het op zich nog wel rustig en zaterdag is het volle bak. Dus dan is het gewoon vol. Stel nou dat nee, laat ik eerst een andere vraag stellen. Welke band speelt er volgende week? Boost, En wat maken die voor muziek? rock. Classic rock. Ja. Classic rock. Ja. Ja, niet alleen classic volgens mij. Ook een beetje een mix van classic en wat ruiger. Ja. Oké. Dus Foreigner of zo. Ik denk ook wel. Zie je ja. het op? Ja, Ja, dat zo is zoiets. zoiets, ja. Ja. Ja, dat is wel leuk. En die hebben dan zo'n box bij. En als je daarop gaat staan, dan gaan die lampen zeg maar aan. En die sleept hij dan mee door de zaal heen. En we hebben rookmachines. En we hebben zo'n zo'n Ja, 2 beamers hebben we nou hangen, dus dan kunnen we ook een 3D-effect achter de band afspelen, zeg maar. En dan, ja, dat is wel gaaf. Stel nou dat ik denk van, goh, leuk, maar ik heb geen motor. Dan ben je ook welkom. Serieus? Ja. Harley Nee. Trapson, fiets. Hoe noem je die? Harley Trapson. Harley Trapson. Lekker met de fiets. Zit ook een motor in tegenwoordig. Oké. Nee, alles is welkom bij ons, dat maakt in principe niet uit. Nee, want mensen zouden kunnen denken, een biker camping, daar komen alleen bikers. Maar Nee, dat is helemaal niet. nee. Nee. Nee, ik denk dat 80% wel motor gerelateerd is, zeg maar. Er zijn ook anderen gewoon die uit de dorpen rondom komen, die voor de band komen, zeg Ja. maar. En, En wij vragen ook geen entree. Dus Nee. als je dan denkt van nou de muziek is me toch te hard, kun je ook gewoon weer gaan. Ja. Is gewoon Hoeveel open. kroegen zijn er nog in Siebengebald? 2. 2 denk ik, ja, 2 nog buiten hebt dit hier- dan. Dus is dit dan ook een beetje dorpskroeg eigenlijk? Ja, eigenlijk wel, ja. Langzaam wel steeds meer. Ja. Je krijgt steeds meer dat ze Lokale met mensen, bandjes, dat ja. ze inderdaad lokaal veel erop Ja. afkomen. En ze blijven allemaal terugkomen, dus we doen toch iets goed. Hey, en ik zie hem nu staan. Is dit een echte? Ja, Kan dat is... die- ja. Oh, Ja, daar moeten we Ja, dat speling hoort. in zitten. Ja. er moet een beetje Ja. speling in zitten. Ja. Oh, ik dacht niet dat de laatste gebruiker of gebruikster Nee. hier een beetje aan de Nee, zware ik kant kan me was. zo uit. Nee, dat valt mee. Nee, dat hoort. Jongens, wat een coole tent. Ja, en Ja, dan dank je wel. Het is verdomme net alsof je ergens langs de Route 66 zit. Ja, Maar dat is misschien wel ook de Een bedoeling. beetje het idee, ja. Je rijdt de Route 66, je stapt van je Harley af gaat en... hier bier drinken. Ja. Ja, en dan hebben we best wel wat ook op Ja, tap en dat zitten. zou je niet van de buitenkant zeggen, zeg maar. Voordat je aankomt, heel veel mensen zeggen ook van, nou, dat hadden we niet binnen verwacht, zoiets, zeg maar. Nee, ik had verhalen gehoord, maar dit had ik ook niet verwacht. Ja, en dan hebben we best wel voor een motorcamping best wel een assortimentje, zeg maar, qua Geen bieren. merknamen noemen. Nee. Best wel wat verschillende bieren ook op tap. Ja. Alles wat er staat, staat op tap. Ja. En dan achter, voor de mensen die sterke drank of iets anders willen. En hier zitten ze 's avonds hier aan de tap, hier in de kroeg. Hier langs hebben we dan de eetzaal, daar doen ze avondeten, ontbijten. Daar staat, de koffie staat daar 's morgens klaar. En dan hebben we buiten rondom allemaal terras. En dan vrijdag tot zondag. Nou, we hebben 80 binnenslaapplaatsen, zeg maar, dus met hutjes. We hebben hierboven nog een slaapzolder.
En de rest komt allemaal met tentjes natuurlijk, of met caravan of camper. Eigenlijk alles is gewoon welkom. In deze herberg is altijd wel een plekje. We zitten nooit vol. We zitten nooit vol. We kunnen- We nemen alles Oh, aan. wat We nemen alles aan. Ja, we kunnen ook nog het veld van de boer altijd erbij pakken als het echt goed vol raakt. Zetten het gewoon vol. Goh. Ja, en dan in de weekenden als we dan live muziek hebben, dan heb je heel veel lokaal. Die komen dan allemaal met de fiets. En dan s'avonds fietsen ze gewoon weer lekker naar huis. Ja. En dan... En het is ook heel veel een beetje familie aan het worden. Want je kent heel veel vaste gasten die 5, 6 keer in het jaar terugkomen. En lokaal, je kent ze allemaal steeds beter. Groepen die altijd terugkomen. Elk seizoen ook een hoop nieuwe mensen die weer komen. En die in die 30 jaar nog nooit hier zijn geweest, zeg maar. Wat een leuk leven hebben jullie. Ja, Ja, op zich Van wel, feestje naar feestje. Ja, eigenlijk elke wel, keer ja. feest.